van Gijzel, burgemeester van de slimste regio ter wereld. Ook de regio met de meeste autisten in de wereld. Heeft dat een correlatie met elkaar of niet? Ja, ik hoor mensen lachen, maar dat is helemaal niet om te lachen. Omdat er inderdaad wel een correlatie zit tussen mensen die heel slim zijn en soms ook wel in een bepaald spectrum heel slim zijn. Ja. En dan sociaal iets minder zijn. En daar kun je heel goed mee omgaan. En daar scoren wij ook buitengewoon goed mee. En daar mogen we ook heel trots op zijn dat wij dat dus ook doen. Want dat is precies wat jullie zegt, dat is de sociale dimensie. Dat je mensen niet aan de kant zet, omdat ze op bepaalde onderdelen niet goed zijn. Mm-hmm. En we zetten ze juist volop in het zonlicht waar ze wel goed in zijn. En ik erger me... Bescheiden applaus, kijk ik toch? Ik erger me ook wel een beetje aan het feit, kijk, laat ik me heel open zijn. Ik ben een beetje dyslectisch. Maar ik had 10 voor natuurkunde en scheikunde en wiskunde. En desalniettemin, uiteindelijk ben ik wel burgemeester geworden, maar het kost mij in Nederlands onderwijssysteem buitengewoon veel moeite. In Nederland moet je eerst een alfa zijn voordat je een beta mag worden. En daar moeten we ook vanaf. Dus waarom moet een jongen die goede machine bankwerker kan worden, zijn diploma afhankelijk laten worden van het feit of je goed Engels spreekt, ja of nee? Laat hem Engels leren, want dat is noodzakelijk. Ja. Dat zou fantastisch zijn, maar ontneem hem niet zijn toekomst in een geweldige baan. Okay. Dus dat is het eerste wat ik daarover wil zeggen. De tweede is, iedereen kijkt naar vrijdag en de euro. Kijken wij wel naar onszelf? Want dan roepen we, als die euro daar geregeld is, dan gaan we door. En dan komt het allemaal weer goed, dat komt niet goed. Niemand is hier klaar voor de toekomst, helemaal niemand. En wij ook niet. En dan moet je je echt eens afvragen, want hoe ziet de wereld er morgen uit? Dat vraagt echt andere dingen dan dat wij gisteren gedaan hebben. Ja. En zijn we daar bewust mee bezig? Ik denk in onvoldoende mate. En wij zijn heel intensief bezig. We hebben de crisis gehad in de mid-jaren 90 van ongekende omvang. Om maar cijfers te noemen, van nog de 10.000 arbeidsplaatsen in Eindhoven, verloren wij er 36.000. We zitten nu weer op 150.000 arbeidsplaatsen in onze stad. En dat komt omdat we snoeihard samengewerkt hebben en er een mogelijkheid is om inderdaad gewoon met elkaar de economie weer op te bouwen. Maar het is wel de transitie. Maar waar komt die sense of urgency dan vandaan? Waarom is het bij jullie wel gebeurd? Misschien hebben wij de crisis wel iets eerder gehad van de overgang van de eenvoudige maakindustrie naar de kenniseconomie met hoogwaardige maak. Want ik ben het wel mee eens, ik weet niet wie dat zei. Maak moeten wij houden, anders wordt het erg kaal hier. Maar die hebben wij dus gehad. Dat heeft ons ertoe gedwongen dat wij per inwoner geld bij elkaar gelegd hebben. Gewoon echt koud geld uit Bergrijk, uit Heeselenen, noem maar op, bij elkaar gezet. En wij gaan samen bedrijven weer op poten zetten. Ja. En er zijn 4 dingen die er heel belangrijk bij zijn. De triple helix structuur, zoals wij die noemen. De samenwerking tussen overheid, kennisinstellingen en bedrijfsleven. En dat is iets anders dan dat op heel veel andere plaatsen die met een development board. Wij zijn heel intensief. Maar wat is de secret to the succes daar? De tweede is, rondom de triple helix. Ja, maar waarom? Dat is, laten we zeggen, we kunnen 3 punten afwerken. Maar deze, die 3 instellingen die samenwerken, die zeggen, jongens, we gaan daarvoor. We gaan er geld voor inzamelen en we proberen open naar elkaar te zetten. Ja, wanneer is dat duwtje gegeven? En dat is eind jaren 90 natuurlijk zo gebeurd. En wat het belangrijkste is, durf te vertrouwen op de ander. En tot op de dag van vandaag, we hebben vandaag college gehad vanochtend, is het nog steeds zo dat we dat geld, wat wij met z'n allen willen besteden en waar we dus van zeggen, bedrijfsleven heeft er net zo'n grote zeggenschap over als de overheid, dat het ons nog steeds moeite kost om aan de raad uit te leggen, als je triple helix wil, dus met z'n 3 wil samenwerken, moet je niet alleen zeggenschap willen hebben. Dan moet je ook zeggenschap met elkaar delen. En dat is wat wij dus doen en dat is een succes. Maar de grootste succes komt hierna. En die ga ik nu, als dat mag, dat is de open innovatie, hier heeft er iets over gezegd. De open innovatiestrategie is een andere manier van denken. Namelijk, de helft van de producten van Philips waren 2 jaar geleden niet op de markt. Het gaat razendsnel. Als je denkt dat je alle ontwikkelingen zelf kunt financieren, de mensen daarvoor aan kunt trekken, de gelden daarvoor kunt vinden en equipment kunt krijgen, kun je het vergeten. Vorig jaar was ik bij Samsung, heb ik uitgegeven voor open innovatiedas, namelijk kennis delen. Die keken me aan, die burgemeester is gek geworden. Want kennis delen, dat doe je dus niet. Maar dat doen wij dus wel in de pre-competitieve fase. Samsung zit nu voor het eerst met research and development buiten Korea, in Eindhoven, omdat zij die manier van werken inderdaad zien zitten.